Zeno Reborns. Ik zit hier vandaag met baby Josie. Ik wilde jullie vandaag mijn speentjescollectie laten zien. Welke speentjes ik tot nu toe allemaal heb voor mijn Reborns. Ik heb twee meiden die geen magneetspeentje in kunnen. De rest kunnen wel magneetspeentjes in. En ik wil ze nu aan jullie gaan laten zien. Sommigen hebben nog wel een echt speentje eraan. Die ga ik eerst laten zien. Ik heb deze, blauw met wit. Hij geeft ook licht in het donker. Staan sterretjes op. En het dingetje, het speentje zit er nog aan. Ik had magneetjes besteld bij AliExpress, maar ze zijn helaas niet aangekomen. Dus ik wil ze nog een keer gaan bestellen. In ieder geval vind ik dit een super schattig speentje. Dan de volgende. Dat is deze. Ik heb dit speentje gekregen bij Ellie Sue toen ik haar kocht. En ik vind hem super schattig, want zij kan hem met haar vingers heel goed zo zelf vasthouden. Er zit ook een flexibel dingetje aan. Waar je bijvoorbeeld ook nog zo'n speenkoord aan kunt hangen. Maar ik vond dit zelf een erg schattig speentje. Hij is nog gewoon zo. Ik ga hem ook niet afknippen en geen magneetje aan doen. Want ik vind het erg schattig als Ellie Sue dit zelf zo in haar handje houdt. Je kan het misschien even zien bij baby Josie. Dat ze het gewoon zo vast kan houden. Dat is erg schattig. De volgende is deze. Lichtgrijs. Met donkergrijs en in het midden een schaapje. Ook deze geeft licht in het donker. Dus je hebt dan een soort glow in the dark effect. Dat is bij deze hetzelfde. En deze heeft dat dus ook. Nou, staat dus een schattig schaapje op. Erg leuk. En deze heeft ook nog wat tutje eraan. Dit speentje is van mama. Je hebt er ook een flescollectie van en allemaal andere dingetjes. Wel een leuke collectie. Dat was die. De volgende is een blauw magneetspeentje met een olifantje. Nou, hier kan je dus nog een speenkoordje aan doen. De voorkant heeft een magneetje. Josie kan hem niet in. Ik heb dan deze paarse met een soort, ik denk mijlpaard. Ik vind hem ook erg schattig. Hier moet nog een magneetje op komen. Het tutje is er wel afgeknipt. Maar ik vind dat je super veel leuke speentjes hebt. Met allemaal leuke prints. Of prints en leuke teksten. De volgende is deze roze. Met leuke paarsgroene, roze en witte ronde printjes. Daar zit wel al het magneetje op. Baby Josie stoot deze af helaas. Nee. Ik vind het ook een superleuk speentje en de vorm is ook erg leuk. Dan de volgende, die vind ik zelf erg schattig. Het is een speentje van Hello Kitty. Ik hoop dat jullie het een beetje goed kunnen zien. Ik haal hem even wat dichter bij je. Nou, ook met een dingetje eraan, zodat je daar een speenkoordje aan kan doen. Ik vind het een vrolijk speentje. Roze, doorzichtig met de Hello Kitty print dus. En een ballonnetje. Erg leuk voor de meiden. Dan heb ik hier nog een Hello Kitty speentje. Die is wit met de Hello Kitty print. En een roze dingetje om je speenkoordje aan te hangen. Met magneetje. Ja, Josie pakt niet zoveel. Die heeft precies de omgekeerde. Dan heb ik hier een roze met een giraf erop. En een vlindertje. Erg schattig. De omranding is doorzichtig roze.
En ook weer zo'n fijn dingetje waar je speenkoordje aan kunt hangen. Deze heeft ook een magneetje. En Josie pakt hem ook niet. Nou ja, maakt niet uit. Het gaat erom dat ik ze even allemaal laat zien. Deze vind ik zelf ook erg leuk. In het Nederlands staat er boefje op. Groen met gekleurde lettertjes. En dit weer om je speenkoordje aan te hangen. Deze heeft ook een magneetje. Josie pakt niet zoveel speentjes vandaag. Nu heb ik er nog twee. Daar zit een speenkoordje aan. Dat is deze witte speenkoord met zwarte stipjes. En deze speen met schaapjesprint. Hij is verder doorzichtig. Deze hebben we toen speciaal voor Marie gemaakt. Daar zit een soort houtje in. Ja, het ziet er een beetje gek uit. Maar Marie had geen magneetje. En deze kan je dan zo eigenlijk in haar mondje steken. En dan blijft hij ook goed zitten. En dan de laatste. Dat is mijn favoriete wel. I love mama. I love mommy. Even in het Engels, zodat jullie weten wat er staat. Doorzichtig met een rood hartje en de tekst I love mama. Het heeft ook een magneetje. En dan een schattige roze speenkoord met witte stipjes. Ja, dit is wel een van mijn favoriete speentjes. Die vind ik wel schattig. Die had ik eigenlijk ook altijd voor mijn eigen kinderen met I love papa of I love mama. En nu heb ik hem voor mijn reborn baby's. Ik ga de camera even omdraaien zodat ik het speentje nog allemaal van dichtbij kan laten zien. Nou, hier zijn dus de speentjes nog even van dichtbij. Ik hoop dat jullie het een beetje goed kunnen zien. Ik heb er nog niet super veel, maar ik ben al blij met de collectie die ik nu heb. Zodat je af en toe een beetje kunt afwisselen. Hier de Hello Kitties, die vind ik zelf ook erg schattig. Twee roze hierboven met de giraf. Eentje met het tekstboefje. Olifantje, die vindt mijn zoontje erg leuk. Een nijlpaardje. Dan hier nog met de sterretjes waar nog een speentje aan zit. Deze vind ik super leuk omdat die zo leuk bij Ellie Sue past. Zij kan hem vasthouden. En die nog met het schaapje. En dan nog de twee met de speenkoordjes eraan. Ja, ik vind het allemaal erg leuke speentjes in ieder geval. Ik hoop er nog wel een paar meer te krijgen. Ik vind van die tekstspeentjes ook altijd leuk. Dus ja, wie weet. Over een tijdje weer een paar andere speentjes erbij. En ik wil ze zelf wel graag gaan maken. Zodra ik de magneetjes van AliExpress binnen heb. Nou, ik hoop dat jullie de video leuk vonden met de collectie van mijn speentjes. En ja, tot de volgende video. Doei doei. Ha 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 ha!